Goeiemorgen. Het is kwartier union. En je weer een reisdag. Dus we gaan weer op pad. De koffie rent. Ik zal de luifel sekaars indraaien. En dan kunnen we aan goed. En dan gaan we een beetje hoe dwars. We zitten nog bij Array. Dus dat is steeds bij Bordeaux in de buurt volgens mij. Ik weet het ook niet. In Topo is het helemaal super. Hè? Dan hak je met oors hoor. Maar in ieder geval, we gaan nu vanuit de kust gaan we hoe dwars. En dan gaan we richting Smyrna. Dus dan zullen we het wel. Ja, en zo komen we dus naar uw reisdag Jettelonen. Villeneuve-sur-Lot. Een lieds campingje met zo'n plakken en een rugbyveld. Ja, fantastisch eigenlijk. Maar voordat we verder gaan, alweer welkom en wel leuk dat je hem zoggen. Houd je me vast, want we gaan weer op pad. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je bent joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met alle je bent joggen. Nou, zoals ik al zei, verlitten we dus de kust. We gaan nu dwars en meidje joert een tocht van zo'n 200 kilometer. De grootste uitdaging is eerst om te zien hoe we op de camping komen moeten. Want hoe krijgen we die poorten hier riepen? Er staat een code in de mail krijgen van de poort. Oh, want er zit zo'n code ding. English spoken here, yes. Zo. Fjouw is zo'n 1, fjouw 0. Ik denk dat dit voor de plat is. De pas. Oh. Fjouw is zo'n 1, fjouw 0. Hebben we het muziekje? Wat goed. Voilà. Het schijnt dat ze hier heel hard bij waarom binnen. Bij de receptie. Maar dan zetten we hem gewoon wel. We hebben een plakje voor je trouwens. Maar, Het is op sommige plakjes even een uitzichtje hoe het daar je werkt. Maar wie is samen steen gaan? oeps. Ja, er zit hier verder ook niks tussen. Oh ja, van jou al 84 uur is hierin. Nou, dat wordt lang. Dan denk ik dat we op de plak staan. Nou, we kunnen ons dus nog net aanmelden bij de receptie. En dus gaan we er maar vanuit dat we goed steren. Een soort kamperen bij de boer. Nou, we zetten maar bokjes. We zijn naar route aan het fietsen. Dat 24 kilometer. Tenminste, dat denkt dat ik er. Maar het is 34. En jou wijst de route, komt ze erachter. Misschien is er echt wel helemaal net geschikt voor gewone fietsen, maar daar ga ik net naar zoeken. En we rijden op basis. Nou ja, ik denk dat we hier met een fietsdagje de hele accu leeg rijden. Maar goed, dan kom je wel hier.
Nou, dat wie dat stukje daar al. Ja, dit stukje. Ja. Marco er aan mijn nieuwe bandjes om te zetten. Nou, zolang we maar net lekker gewoon om de buis krijgen. Nee. Dan hoef je niet te springen. Dan wie maar een zandje kilometer. En dan een plakbaar op zitje. 5. Oh, dan wordt door Hissijn 24 kilometer. Ja, maar er komt pakken van jou een heel bij. Nee, dan wordt het wiel 34. Dus dan wordt het wel 40. En door. Ja, dat is geen zeg meer. Maar zou je hem op pisken. En die broeken we dan ook. Dus. Over dat ding hier krijgen. Dus altijd een geweer met zo'n dingetje. Oh zo. Nou. Oh, lekker. Nou, heerlijk afkoelen. Krijgt even te fietsen west. Nou, dat zou 24 kilometer worden, dat is ongeveer 50 worden. Dus eigenlijk helling. Nee, dat ding gewoon net lekker, daar reken je daar net op en het in een uur, dus ik het hier verzonnen al. Dus weer een beetje balen. Maar goed, wie gaat opred? We gaan even een paar baantjes. Dus nu genoeg. En ik krijg de fietsjes even schoonmaken. En de luifel. Die gingen we natuurlijk bij de lavage nog net schoonmaken. Maar de fietsjes kon hier ook krijgen. En tip voor de camperaar. Zo, daar zit de directie, hè. Zo. Zit me hier wat in de gaten te houden. Zal gewoon helemaal niks doen, hè. Mij maar een skiermeisje letten en zijn helemaal niet heel gedaan. Echt? Ja. Maar voor de camper. Dit. Onmisbaar. Als het zo'n ondersluiting, ja, dan kan ik deze druk hard draaien, maar bij sommige zit deze. En dan hak ik die met zo'n rubberke, die past gewoon oorlog op. Nou, het is een tip. Je wordt waast hier. Die test krijg ik uit de hut erin best. Die is nog even op knappen. Dus dat krijg ik me even zwom zelfs. Je nee, ben een man in het maaischild beter. Er ook kon gaan. Het is een bewolkte dag. Het is nou kwartier voor het zien. En de weergoden die zeggen dat het wordt rein wordt. Het zal van een oorzaak en het had nog net rein. Dus we zullen wel wat het wordt. Maar in ieder geval weer hij heerlijk slip. Het is een rustig plakje. En dus bij een rugbyveld is het eigenlijk. Nou, het is nog zo'n sport. Zo'n sportaccommodatie is natuurlijk. Nou, het is perfect hoor. Ik gewoon douchen. Niks aan de hand. Er zit een toilet in. Je kunt zelfs even een soort hier nog een douche en je hebt natuurlijk zo'n gezamenlijke douche. Hè. Maar je hebt allemaal daar liek douchen. Nou, hoe dan ook. Super. En vertrekt je €1.
We zullen even ontbijten en dan gaan we weer op paard. We zitten trouwens zonder stroom. Dus we hadden de hele nacht oude accu die. Dat valt me in, dus ze krijgen nog iets van 74% of zo. Dus nou dat is echt prima. Plezier het water erop, dus echt 1000 watt wat er even vreet. Dus het gaat helemaal goed. Dus borden die vertrekken weer. De mannen gaan weer aan het werk. Dan gaan wij eten en ik heb het daarna eigenlijk voor. Nou, je zag het wel. Toch Rijnwater dus. We verlitten ons mooie plakje weer. En gaan op naar een heel bekend plakje. We ben hier al vaker geweest, maar dat is inmiddels al een Scotsjelien. Dus even zien of we hier nog wat dingen herkennen. En eigenlijk ben we op zoek naar een specifiek winkeltje. We zijn in Wielevek. Wielevek. Voor u een bekend plakje. Dat moet een keer west. Ik wil een keer te jaren met de smetjes. Zo die herkent wat zeker. En net zat ik hier nou. Denk van hé, dit komt niet heel bekend voor. Dan maak ik ze maar even een stukje bekendje en dan misschien net het wel. Nou, we doen even verkennen bij. Dit is leuk. Dat ben jij boven. Dan zie ik je even. Nou, in ieder geval iets bekends, jongen, die Bregen. Dat doe destijds dat podium opbouwt in. Voor de rest herken ik er net zo vol mee van. Het enige wat ik nou weet is dat ze hier zo'n BM heen met van die cd's erin al, ja, maar dat plak ging net wat erom vinden. Maar dat is die BM natuurlijk. Ah, d'accord. Nou, dan gaan we wel doen. Daar hong dus toen die cd's erin. Dan hebben ze nou naaie kunst. En zo komen we al keurig door deze kunstige stritten steeds dichter bij het plakje waar we eigenlijk naar op zoek zijn. Namelijk het wienwinkeltje, waar we doe ik wel eens best vinden. Nou, de smetjes met een vrije. Dit nou weten. Maar dat is zodat het winkeltje wijzen maar. Nou, dan maar de camper maar weer op zoek, denk ik.
komen in de buurt van iets heel gevaarlijks. Iets wat we eigenlijk net voorbij rijden kennen. Maison du Vins. Hier, Rijnhuis. Wat zie je? Ja, dat heb ik kennen. Zie je weer een plakje vind ik. Dat mag ik nog even zijn. Oh. We do the same, man. Oh, it's a camera? Hoi. Wow. Ja, petit hè? Cool. Ja. Ik ben toonlichter. 84, 85, 90. Et de ce qu'il faut ça, en vous remerciant beaucoup. Et ça a été un grand plaisir de vous connaître. Merci, au revoir. Et bonnes vacances à vous. Merci. Au revoir. Nou, mij met Zwesten. Oh, doe het. Nou, dat is toch een raar teken. Schrik van die wien. Gadverdarrie, daar is een winkel. Dan heb ik eerst de proces af en bedankt. Nou, dus knauwtjes dit gelukkig erbij. Hoi, het loopt maar hier. De garage. Nou, we gaan maar weer verder. Maar even een liedstickje achter de schermen. Ja, wij gaan weer op pad dus. En we rijden een prachtige route door de Gorsjes. Nou, dit pas krijgt. Er moet net een fietsernice, want dan kent het niet meer. Allee, weer bedankt voor het zien. Via het net een toemke, hè? En dan zullen we hem de volgende keer weer. Want dan ben we weer op pad. Ik klep me maar wat je eet. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Marcus Knaus. Wat is het mooi.